Het was een groot feest in Cuijk. Het wordt een nog groter feest in Nijmegen, want het is de laatste dag. Ook voor het gezin uit Heerlen dat ik vanochtend trof bij de start. En de ganse familie klaar voor het plan, meneer? Ja, we zijn er wel verder. Ja, we zijn er wel aan de start, dus het gaat goed, dus ook wel een familie. Samen starten, maar ook met alle 4 eindigen? We komen wel samen binnen. Lucas meestal gaat vuren zo. En daar wacht dan in de keuken meestal. Ja. En dan komen we samen de 4 gladiola op. Oké. Veel succes, dames en heren. Dankjewel. Ik heb voor mensen speciaal. We komen weer een paar mensen die aanbouw moeten tegelen, maar we hebben een paar horstenaren gezien. Hartstikke gezellig hoor. Ja, maar ook voor die anderen? Ook voor die anderen, natuurlijk. Iedereen, al die 40 doen het. Er lopen er ook nog een paar mensen van de Solex Club uit de Vroomgast, dus dat is geweldig. Hè. Dus, en daar moet het toch even voor weg, hè. Dat is geweldig, echt waar. Hoe ga je dit? Heel goed. Ja, prima. Het is goed vol te houden. Dat is goed vol te houden. Hoeveelste keer? Dit is de 16e keer. Dus dat gaat makkelijk. Nog wel een paar kilometer te gaan, hè? Oh, dat lukt zat. Dat is prachtig weer geweest. Het kost niet mooier. Veel plezier. Ja, dankjewel. Het was ver, het was zwaar, maar het was vooral heel erg leuk. En kijk eens, ik ben binnen. Least we stole the show.